Want we gaan het namelijk hebben over een project in Limburg met dode beesten. En dan denk je, nou, dode beesten, dat is toch zielig? Maar het kan ook heel nuttig zijn, toch, Henk Heiligers? Er is een project wat gaat over dode beesten in Limburg. Het project heet Dood leven. En het is inderdaad, je zult verwachten, prachtig weer buiten, vogeltjes fluiten. Is ook... Ah, je kreeg even zo'n microfoon, dat gaat wat beter. Ja, het is prachtig weer buiten, de vogeltjes fluiten. En ik zeg toch altijd, de natuur is keihard. Je zou het niet verwachten, maar ook buiten nu zijn die vogeltjes gewoon met één ding bezig. Zorgen dat ze een gebiedje krijgen voor zichzelf. En ja, daar moeten ze hard voor vechten. En daarom zeg ik ook, zo'n natuur, die is gewoon hard. En dood doet leven. Ook die dode dieren hebben een hele belangrijke rol in de natuur. Maar op welke manier dan? Nou, ik denk dat het misschien 20 jaar geleden was het bijvoorbeeld het dode hout in het bos. Was nog een item wat, toen ruimden we alles op. Daar zag het er netjes uit. Denk maar aan je eigen tuin vaak. Ziet er heel netjes bij. Maar dat dood hout heeft een belangrijke factor. Daar leven insecten in. Er zijn bepaalde vogelsoorten die weer van die insecten leven. Kunnen weer bepaalde planten opgroeien. Dus die hebben een hele belangrijke rol. En dood, ja, dode beesten, grote dode dieren, want daar gaat het dan wel om. Denk aan een ree. Dat zijn dan toch vaak dingen die mensen moeite mee hebben om dat te zien. En we proberen tegenwoordig de natuur ook uitdagend te maken. En juist die dode dieren in het beeld te leggen van die gast, van die bezoeker. Daarmee geef je ook aan dat dat een hele belangrijke factor is. Daar leven heel veel beesten van. Er zijn heel veel insecten die daar heel specifiek op leven. Maar er zijn ook grote vogels, als bijvoorbeeld gieren, die daarvan profiteren. Maar hoe ging dat voorheen dan? Nou, het is vaak zo, in Nederland is het wettelijk geregeld dat dode dieren niet mogen blijven liggen. Grote. Kijk, het vogeltje wat ergens van het stokje afvalt, die blijft echt wel liggen. Die wordt heel snel opgeruimd. Maar dat snap ik wel, want dode beesten hebben natuurlijk ook wat ziektes wat ze met zich meebrengen. Ja, dat kan. De beesten die wij gebruiken zijn trouwens allemaal verkeersslachtoffers, dus die worden aangereden. Die worden onderzocht op ziektes, zeker bij de zwijnen. En die worden daarna pas uitgelegd, dus dat houden we wel in de hand. Het is ook niet zo'n hele grote factor die daarin speelt. Maar die dieren hebben daar wel een hele belangrijke factor in die complete natuur, die we ook graag zo willen. En die beleving daarin, ja, daar zien we tegenwoordig dat mensen ook, zeker kinderen, staan daar heel erg open voor. Wij vinden het altijd een beetje eng. Er ligt een groot dood beest, het stinkt misschien wel. Maar die kinderen prikken daar veel beter doorheen. Vooral met deze temperaturen en wat we nog meer gaan verwachten, ja, dan gaat het natuurlijk wel ruiken. Ja, dat gaat ruiken. Daarom liggen ze ook natuurlijk niet heel dicht bij het pad. Want je zou Flynn met de hond even los hebben en die zou er zomaar naartoe rennen. Dat zou je niet willen. Ja, die springt overal overheen. Ja, dat heeft u gezien. Hij komt er wel bij. Ja, hij komt er wel bij. Nee, daarom liggen ze ook op een bepaalde plek midden in het bos of in de natuur waar je het eigenlijk niet ziet. Maar er staan camera's bij. Dus je kunt het, ik zal zeggen, live volgen. Maar hoe weet u waar een beest is aangereden en hoe gaat het dan verder? Nou, als een beest aangereden wordt, ja, dan is een heel netwerk wat in instanties die beesten ook weer op moeten halen. Want ze kunnen niet op de weg blijven liggen. Die worden dus opgehaald bijvoorbeeld door een jager. En die jager die legt dat beest dan weer bij ons in het terrein. Het zijn maar grote joekels, denk ik ook vaker. Zeker zo'n wildzwijn kan makkelijk 60 kilo wegen. Dus ja, begin daar maar eens even aan om die even op te rapen van de weg. Dus dat is al een factor op zich. Maar goed, die grote beesten worden inderdaad door mensen opgehaald en die worden dan in een terrein neergelegd. En het is van belang dat, kijk, we kunnen er wel een keer een ree neerleggen. Maar het is ook van belang dat, zeker voor die dieren, dat er altijd wat te vinden is. Dus we moeten ook zorgen dat er een factor in zit dat het doorloopt. En dat is gewoon dus een project wat we nu aan het opstarten zijn om te kijken of dat ook lukt. Maar het doel van dit project is ook om specifieke beesten er naartoe te lokken, hè? Ja, er zijn gewoon een aantal grote vogelsoorten bijvoorbeeld. De wolf wordt wel zelfs over gesproken. Nee, maar een aantal grote vogelsoorten als wouwen en gieren. Wouwen, zwarte wouw, rode wouw. Dat zijn dieren die daar enorm van profiteren. Maar ook heel veel keversoorten die bijvoorbeeld ook aaskever heten of doodgraver. Ze hebben ook nog allemaal lugubere namen. Dus dat maakt het nog extra luguber, zou ik bijna zeggen. Maar jullie filmen dat dan als die beesten erop op afkomen? Ja, daar staan camera's bij. Dus die camera's die reageren op beweging. Maar sommige dieren zijn ook heel slim. Een vos die merkt soms dat een camera draait. Of een raaf is ook een bekend verschijnsel. Dat die weet als een camera geluid maakt, dan is die alweer weg. Dus sommige dieren zijn ook super schuw.
Dus je moet daar ook een beetje rekening mee houden. Maar we hebben wel al heel veel beelden geschoten van vossen en van uiltjes en van allerlei dieren die daar gewoon op afkomen. Maar wie kijkt nou de hele tijd naar die beelden dan? Nou, ik zelf niet. Nee? Nee, daar heb ik helaas geen tijd voor. Nee, maar er zijn, kijk, die levende beelden die je gewoon via internet of hoe dan ook kunt bekijken. Zeker bijvoorbeeld bij broedvogels, dat is ontzettend in. Er zijn heel veel mensen die daar toch elke dag gewoon een paar minuten naar kijken. En dan kijken die naar de highlights, zou ik even willen zeggen. En dan zijn die weer bij en dan zien ze steenuiltjes broeden. En in dit geval zien ze daar soms een uil op zitten. Of daar komt een roodborstje om wat haren weg te pikken voor zijn nestje. Maar zijn die beelden voor iedereen te zien? Die zijn gewoon via de website Dood Doet Leven zijn die allemaal beschikbaar. Maar ik kan me voorstellen dat misschien zo'n vos aankomt en denkt, nou, dat is een mooi dier, dat sleep ik even weg. Ja, dat zou kunnen, maar ze worden wel verankerd, want er staat een camera bij. En ja, goed, dat geldt hier ook. Als ik aan de andere kant van de bank ga zitten, moet de cameraman daarop reageren. Daarom. Dat gaat niet in het veld, want die camera staat ook vast. Dus ze zijn gewoon vastgelegd, dus dat ze niet met de beesten kunnen slepen. En waar gaat dit allemaal plaatsvinden? Nou, er zijn een aantal plekken in Limburg, bijvoorbeeld op Landgoed de Hamert van Stichting Het Limburgs Landschap. Daar ligt bij het Westmeerven ligt een ree. Die ligt ook niet heel dicht bij de vogelkijkhut die daar is, maar die is met de verrekijker wel te zien. Maar je kunt dus ook gewoon op internet kijken. Daar worden af en toe beelden van opgezet, want dat is geen live beeld. Maar zo is het ook in de Mijnweg wat. Er is wat in het Kempenbroek in Weer. Dus er zijn verschillende plekken in het Limburgse waar dit speelt. Maar is dit een extraatje voor de beesten of was dit echt nodig? Kijk, het is geen extraatje. Je moet het zien dat er een aantal soorten zijn die daar echt gewoon... Die zijn er anders niet. En die komen daarop af. Een raaf is daar een heel goed voorbeeld van. Dat is echt een soort die daar enorm van profiteert. En dat zijn soorten die ook wel in Nederland zitten en die ook wel profiteren van dode konijnen of misschien wel een dode haas. Maar juist die grote prooidieren, daar zijn we altijd heel voorzichtig mee geweest. Terwijl dat eigenlijk ook niet hoeft. Dus dat mag best een beest blijven liggen in de natuur. Ja, nou een heel bijzonder project. Ja. Hoe lang blijven jullie dit nog doen? Nou, dat blijven we voorlopig even volgen om te kijken hoe het gaat. Hoe lang het project uiteindelijk zal doorlopen zal ook een beetje afhankelijk zijn van de resultaten. Maar de bedoeling is dat we proberen voor de toekomst, als er ergens een reetje om welke reden ook doodgaat, hoe zielig ook, dan mag die gewoon blijven liggen. En dan gaat hij op in de natuur. Ja, zo kan het toch heel nuttig Ja, zijn. zo kan het. En nou mooi. snap ik het helemaal. Dank u. Dankjewel voor de toelichting. En we kunnen het dan volgen via de beelden. Ja. Hè? Als ik dit doe, weet je dan wat ik bedoel? X-Factor? Dat bedoel ik. Dankjewel hè.